Goedenavond dames en heren en welkom bij alweer de vierde aflevering van de grote Vasteloversquiz of de Vastelovers-Vorstenquiz, wat het nog is. Vandaag weer twee kerstverse vorsten hei en we hebben ze vandaag uitgezocht, de vorsten die de meeste krullen hebben of heien, maar er zit er nog iets van krullen. Ze gaan zichzelf even aan u voorstellen zodat je ook weet welke vorsten dat we vandaag in de kuip hebben. Primo? Vorst Remor van de Kuus uit Kapel. Ik weet niet of er een piep tussendoor komt. Nou ja, ik woon neer in Kapel, net op de grens, toevalletje. Dus het zal daar wel een keer voorbij komen, maar dat maakt niet zo uit. Ik probeer de Kuus uit Kapel op een goede manier te vertegenwoordigen. En we zullen proberen te gaan winnen van Dorp. Wie lang mocht ze al voorzien van de Kuus? Dit zou mijn 11e prins gaan weren dit jaar, maar ja, helaas door de corona schuiven we dat een jurken op en dan rollen we het volgend jaar die dubbel in. Prima, het zal toch wel goed komen. Matje, en die gaan nog even de eer om zich voor te stellen en gaan spelen Pela en Maas. Ja, dankjewel Tjaat. Ja, Matje van de Dorp Kuus. Ik woon op dezelfde straat als Raymond, alleen dan aan de blauwe kant van de Dorp. Of van de lijn, zullen we zeggen. Dan mocht ik net aan de groene kant wonen. Oh, hier is dat, vanaf nou is het de groene kant. Dus we hebben de Jansen ring overigens aan Kapel geschonken. Dus, wie Raymond zei, ik ben 6 jaar vorst. Het is een bonusjaar eigenlijk, dus mijn laatste jaar zin, maar daar doen we er nog maar bij. Ik zou nog een prins doen, dus als er nog een corona-jaar achteraan komt, dan ben ik gewoon nog steeds een jaar vorst. Dat is gewoon een bonus vorst. Ja. Voordat we gaan beginnen man, ik ben gewoon benieuwd, wat is normaal gesproken de chicste activiteiten met de vastelovend? Waar kijk je normaal gesproken het meest naar uit? Ik persoonlijk, voor mij is het toch altijd wel de receptie voor de prins zelf is dat ook en de optocht natuurlijk bovenop de wagen. Maar ja, het is altijd een cliché als ze bij de vereniging zelf bent en dat kunnen wij denk ik wel allemaal beamen. De vuuractiviteiten, het wel gaat speciaal. Dan best met de vereniging zelf en best met de activiteiten als de vastelovend zelf bezig. Dan best ze wel altijd in de gang. Dus zien er toch altijd die functies hebben, die moeten dingen regelen, weet ze wel. En dat is met die recepties niet, dan kent ze gewoon vol gas geven. Dus, Matje? Voor mij is dat prins uitkomen. Prins uitkomen. Ja, dat is toch het ganse vuurtraject. Daar staat met een klein comité. En prins uitkomen valt dat eigenlijk, wordt bekend. Valt een stuk van de gaaf, dan kan ze dingen afdragen. Maar dat is dan organisatorisch de luxe die ze dan hebben, zeg maar. Maar gewoon het traject er naartoe, naar de prins uitkomen, dat bouwt zich op. En op een gegeven moment, als het hoog dan komt het rood, dan valt dat van de gaaf. En dan kan in principe het feest beginnen met een nieuwe prins. Ja, dankjewel jongens. Dan kunnen we ook gewoon beginnen. We gaan 4 ronden spelen. We beginnen met ronde 1. We gaan nog dadelijk een vraag stellen. Ik krijg allebei 6 vragen. 3 vragen over eigen vereniging en dan 3 vragen over de vereniging van de concurrent. Ja heren, dan gaan we naar vraag 1. Ik voel de spanning hangen. Volgens mij is het een echte derby deze keer, dus het gaat om hier. Vraag 1 is voor Kapel, Raymond. Dus de eerste vraag is voor dich, die komt nou op het scherm. Vraag 1. Wim won het LVK in Panningen? Is dat A, W3, B, La Bamba of waren dat C, de Toddenzak? Dat is A, W3 met nog een nummer Kom eens kijken bij ons. Maar dat weet ze nog wel echt, hè? Ja, zeker, jong. Dat heeft indruk gemaakt. Dan gaan we eens kijken of dat klopt. We vuren het goeie antwoord en het wordt groen. Muziek, man. Ik ken dat bij mij eigenlijk blauw. Dat wou ik was net aanvragen of bedicht en goeie antwoorden maar blauw waren. Maar dat is nog voor een punt al voor dich, Raymond. Ja, Matje, dan gaan we naar die eerste vraag. Die komt nou in beeld. Welke artiest stond er het vaakst op de zittingen Bonte Avond in Helden? Is dat A, de Compagnie, B, de Bretel Boys of C, de Kwaai-leiding van Jong Nederland? Oh, ik ga dan voor antwoord A, de Compagnie. Oh, eens kijken of dat het goede antwoord is. Blijkt dan nog te kloppen. Oh, ik dacht dat dat fout was, groen. Ja, normaal gesproken is dat fout, maar vandaag... Dat betekent wel het punt voor mixen, hè? Ja, niet alle groene punten gaan naar Kapel. Goed zo. Maar de Compagnie, wie lang stonden die al op de zittingen? Degene langs met het al meer dan 33 jaar, of 34 jaar. Ja. Netjes. Ja, dat moest maar zien te halen. Ja, dat... Raymond, die tweede vraag. Komt er. In welk jaar is de Kuus uit Kapel opgericht? Is dat A in 1951, B 1952 of C 1953? Dan gaan we dit keer voor B, 1952 denk ik. Ik was er nog niet toen, maar... Ik wil zeggen, het was wel 12, hè. Maar B 1952 is die antwoord. Gaan we eens kijken of dat het goede antwoord is. En wordt weer groen, dus weer het goede antwoord. 52. Ja, wie dat beste, dat zit gewoon in die systeem. Als we 11 jaar voor was, dan dan moest je dat weten. Ja, oké.
Matje. Elke 11 jaar wordt dat opgerakeld. Ook, een jubileum. Dus, Dat is waar. Welke Gelderse artiesten bereikten de finale van het LVK? Is dat A. Alaaf Airlines en Hommelshore, B. Alaaf Airlines en het Euvergordien of C. Alaaf Airlines en de Oortprinsen van Durp? een artiest waar ik vrij zeker, dat lijkt me Alaaf Airlines. Ja, dat kans is goed. Dat zie je een keer gehaald. En de tweede, dat is Hommelshore. Hommelshore. Ja. Weet van in welk jaar? Weet ze iets van Hommelshore? Ja. Oh, dan is het goed. Kom eens kijken of dat het goede antwoord is. Het wordt weer groen, dus weer een groen punt voor dich. Hommelshore. Ja, Sjoe is een beetje geloof ik, een iets was een liedje geloof ik. Dat zoek ik weer even op. De mensen toe zou ik als je het liedje van Hommelshore nog wilt huren, YouTube. Dan gaan we naar de derde vraag van dich, Remo. Wat was het motto van vorst Jos Stevens uit Panningen? Is het A. Vastelovensgek, Sjoenegek, B. Vastelovend, dat is het, of Vastelovend en niks anders? Ja, dat is een inkoppertje. Dat is antwoord A, vastelovensgek, sjoenegek. Ja, dat wist ik gewoon nog. Mag jij ik ook. Ja, dat weet je eruit. Ja, nog een zoon die dat ook elke keer heeft. Ja, daarom. Vastelovensgek, Sjoenegek, dat was natuurlijk het motto van vorst Jos Stevens. Dus weer een punt. Ja, lekker met de punt, hè? Of moest we weer gelijk trekken nou? Als, Ja, dat is mijn uitdaging steeds. Uitdaging, daar gaan we. In 1954 werd door een aantal Durpers Louis van de Beuk als eerste prins uitgeroepen. Wat deed dienst als scepter? Was het A, een afgezaagde stoelpoot, B, een handveger of C, een stok om zuurkool te stampen? De hangveger. Een handveger? Een handveger. Eens kijken of dat het goede antwoord is. Een handveger. Misschien wel veiliger dan de kuus wat je nou hebt. Hoezo? Heb je er al spien aan gedaan? Nou ja, verzekeringstechnisch denk ik dat je daar minder problemen met gehad hebt. Nee? Dat waren dus de 3 vragen over eigen vereniging. En dan gaan we volgens mij nou switchen. Dus Raymond, als het goed is, ga je er misschien wat moeilijker weer. Hè? We weten niet. Of het werd zich ingelezen. En... Nee, heb ik niet gedaan. Het moet puur op gevuld komen nou. Dan gaan we kijken wie het met een gevul zit. Vraag nummer 4 voor dich. In 2003 werd op de receptie van de Kuus uit Kapel een diercadeau gedaan. Welk dier namen de Durper Kuus mee? Was het A, een ezel, B, een kiep of C, een paard? Dat weet ik toevallig wel, want dat is wie Pier Verlinde prins was als oud-president. Dat was een ezel. Een ezel. Oh, eens kijken of dat het goede antwoord is. Oh, dan zit het een rat sneren. Dan zetten we de rat sneeuwen. Een peer. Dan is het een peert geweest. Matje? Jeugdprins Roel kwam daar binnen. Dan gaan we eens kijken of C het goede antwoord is. Een paard. Ik heb nou een grote ezel zien geweest. Maar het was officieel een paard. En was er een reëveur? Weet je dat nog? Of weet je het allebei nog? Of wil ik er nog even over Misschien stekelen? hier, dat gaat met de zang te doen gehad. Dat was een jaar of 4. Ja. Ja, dat is de gezongen strijd tussen Kapel en Durp. En er is ergens iets over gezag geweest. En volgens mij gaat het iets met een wit peer te maken dat de prins en zo gaan trouwen. Dat als er op een peer zou Maar zitten, jij wel dan een zou prins, je... dat is een half punt aan, in 2003. Misschien als er straks op aankomt, dan kunnen we kijken wat we daarmee kunnen doen. We gaan naar de vraag voor Matje. Oh, nu kan ik een veelspoor komen. Ja, wij is het wel in de gaten. Snap je het spel? Dus, voor wie is het liedje Kapel, Kapel? Is dat van A, Rebarbertisch, B, Triangel of C, Brigitte Geuyen? Een rabarbertisch. Nou, eens kijken of dat het goede antwoord is. A, Rebarbertisch. Wordt groen, dus dat wil zeggen dat het... Terwijl ik zend ik hem Kapel, op van de Kapel. stap. Kent ze nog metzingen of mocht dat niet volgens de notulen? Ik kan hem alleen inzetten. En dan... Ja, dan... Zo, eens kijken of het door A... Kapel, Kapel. Vergangers ze toch snel. Maar Nou, wel eens een voorspel. Dat is niet in de liedjes over het middenhuis. Nou ja, dat is ook wel hoor. Daarom loop je wel fijn. Maar wat wil je erover zeggen? We zingen overal met. Björk zingen weg als gevoel ook met. Ja, maar ja, dat is ook het schoonste nummer ooit, toch? Nou, dat vingst toe. We gaan naar de volgende vraag. Er zijn ook Durpse prinsen die alcoholvrij bleven. Welke prinsen waren allebei alcoholvrij? Dus er zijn 2 prinsen in Durp die alcoholvrij waren. Welke waren dat? A. Roel Peters en Johan Absil. B. Chris Fleuren en Nick Fleuren. Of C. Roel Jansen en Louis Litjes. Dus welke 2 prinsen waren er alcoholvrij? Die kosten dag met de bus naar Oesrieën wel ideaal. Ben je met die uitgezocht? Gijs en John. En dat geeft ze dus eigenlijk een tip, hè? Of een hint. Geef er einde. Nee, maar dat is voor mijn tijd geweest. Denk ik. Nee, dat weet ik niet. Ik ken ze. Hier. Ik denk... ik denk A. Die andere 2 heb ik, dat zijn die in mijn voorste jaar in de prinsen geweest. En die A niet. Nou, Ja, en die van Fleuren die drinken zeker, denk ik. Dus de oosten...
We zeggen A? Ja, antwoord A. Oh, ik moet zeggen, anders heb ik het misschien al wel bijna voor gezegd. Dan zou ik wel een hele slechte quizmaster zijn geweest. Maar antwoord A, kijk of dat het goede antwoord is. Inderdaad, Roel Peters en Johan Absil, die waren allebei alcoholvrij. En even Kan ook even goed, hè? Ja, dat ken je gewoon, zeker in Durp. Inderdaad. 2 keer zelfs. 2 keer. Nou ja, goed, dan is het dus goed bevallen. Ja. Goed, Matje. Yes. Nou, die vraag. Wie was de 6 keer 11 jaar jubileumprins van Kapel? Was het A. Marcel Klompen, B. Patrick van Rooij of C. Ed Nijssen? Ja, even denken. Dat was 52, dat is in 2018 geweest. Dan was dat... Ik draai aan het rekenen, hè. Dat is Patrick van Rooij. Patrick van Rooij. Ga eens kijken of dat het goede antwoord is. Hij werd groen. Goed, een jubileumprins. 16, 17 en 18 is dat. Ja, het was voor mij weer koppelen, zeg maar, bij Mosselprins was. Dan kon het zijn. Ja, nee, ja, goed. Doe meteen aan het rekenen, dat is netjes. Primo, komt er nog één als het goed is. Een carnavalsvereniging kan niet zonder sponsoring. Welke Kapelse sponsor sponsort al sinds jaar en dag de Durpercuus? Is dat A. Rijnen, B. Broekmans of C. Da Capello? Sinds jaar en dag, hè? Dat is al heel lang, jaar en dag. Roekmans bestaat al wel heel lang, dat weet ik. En Rijnen ook, Rijnen 24 jaar. Want dat Capello is toch ook al heel lang. Sinds jaar en dag. Ik heb geen flauw idee. Ik denk, als ik moet gokken, Wim van Drie in connectie heet met Durp. Dat zou voor mij C zien, dat Capello. Nou, eens kijken of dat het goede antwoord is. Ja, ergens een beetje een blauwe hert, hè? Nee, Da Capello. En dat was het enige hoe ik me toe te brengen. Want de rest, Ja, maar- Broekmansmachine, dat hebben we ten optocht altijd met, dus misschien. Ja, goed geredeneerd. Oh, dat ga ik kunnen sponsoren, maar... Maar ja, Jo heeft nog gekiept op een blauwe zaterdag en zonnig in Durp. Dat is misschien de connectie. Hij zag denk hem ik. ruiden, dus... Dus, ja. Dat je dan niet eens mensen hebt gevraagd. Hij was heel wel zo veel, hè? Gaan we naar de laatste vraag van deze ronde. Die is voor dich, Matje. Wat is de Kuze-tempel van de Kuus uit Kapel? Is dat A. Dotje, B. Dok 6 of C. Tinus? Dat is geloof ik voor het gros van de activiteiten zijn. Dat lijkt me Dok 6. Nou, eens kijken of dat de officiële Kuze-tempel is. Dok 6. Dat tellen we gans goed. Ja, goed. Dus daar kunnen we verder niks over zeggen. Dat is goed zo, hè? Ik heb me ingelezen. Ja. over Kapelle. Ja, toch? Of wist je dat nou in twijfel trekken en met waar een leak te maken? Volgens mij gooi je dat dit jaar verhangen. Oké, ja. Nee, flauwekul. Daar Ja, staat het merk in de krant. Ja, dat is lekker. hier. Oké. Dit was... Hoe word je heen aan dit pand? Dat is een vrije of nee? Nee, dat blijven we fijn zetten. Van. Jongens, we gaan even terug naar het spel. We gaan even naar de tussenstand. Ik moet streng zien. Ik weet dat je dat niet gewend ziet, maar ik moet even streng zien. We gaan even kijken naar de tussenstand, dames en heren, van dit moment. Het is op dit moment 6-5 in het voordeel van de Durpercuus. Maar dat wisten we al uit. Hij zelf de score al bijgooien in de kop, hè. Oké, jongens, dat was ronde 1. Gaan we door naar ronde 2. En dan heb je heel even rust, want ronde 2 is de kiekersvraag. En de vraag van de vorige aflevering was natuurlijk van welke vereniging is dit logo? En het goede antwoord is natuurlijk van de Kook uit Boulder. Niet Boulder, maar Boulder. Heeft ik het goede antwoord gegeven en er is gewonnen, dan staat hij de naam nou in beeld. Hey Urges. En als die de naam nou in beeld staat, dan mag Stig natuurlijk nog altijd kans op dat shotjespel. Wat we verloten aan bij de laatste aflevering als we alle goede antwoorden door elkaar huzzelen en de winnaar trekken. Is het nou natuurlijk tijd voor de kiekersvraag van deze week. En dat is de vraag: wie heeft de meeste liedjes geschreven voor artiesten die deelnamen aan het PNM Liedjesfestival? Dus wie heeft de meeste liedjes geschreven voor artiesten die deelnamen aan het PNM Liedjesfestival? Wist zich het antwoord erop, dan stuur die antwoord even naar het adres waar ze nou ergens in beeld zuus. En dan huurt ze de volgende aflevering of Stig het goede antwoord of dat Stig gewonnen is. Dus denk even goed nou over die vraag. En dan gaan wij door naar ronde nummer 3. Ronde 3, heren. Dat is de videoronde. Je
krijg je zo meteen een fragment te zien, allebei een eigen fragment. En dan krijg je 3 vragen bij. De eerste vraag is 1 punt weer, de tweede vraag 2 punten en de derde vraag 3 punten. Dus in totaal kan ze 6 punten voor deze ronde halen. Eerst mocht die eigen vraag beantwoorden, weet ze hem niet, dan mocht de andere vorst nog een gok doen. En dan kan ze nog het punten wegkapen. We beginnen bij Raymond, dus ik krijg zo meteen het fragment te zien. Kijk goed, want door gewoon dus alle 3 die vragen over. Let's go! In de Rijn heen stessen, nooit alleen. Weg om de pien, nacht niet misschien. Ik wil nergens anders zien. Minder klein, maar fijn. Ja, Ik zag dat ik een beetje wegdraaien. Ja, maar- die meisjes waar ik dan kijken. Ja, dat dacht ook ik als al. ze zingen. Maar hoe heet deze groep uit Maasbree? Dat is vraag 1. Hoe heette die ook alweer? Moet je ook al meteen... Ja, ik ken het niet zo zeggen. Nee, dat ken ik niet, maar dan zeg ik het al. Maar. Goh, ja, hoe heet ze toch weer? Ik kan het niet zo zeggen. Zeg. Ja, maar ik kom er niet op. En dan zei ze, dat is het. Dan zeg ik, ja, zus wel, ik wist het. Ik zeg, Martje ook nog Toen bedenken. heet hij Martijn, de jong. Maar dat zie je me helemaal niks. Dan weet ik de naam nog niet van die groep. Ga je hem niet weer, hè? Nee. Ja, helaas. Moet ik zo een gok doen? Ik heb geen flauw idee. Nee, dat, weet ik het heb echt geen flauw idee, was niet het goede antwoord. Nee? Martje is tegen... Nee, was het net niet. Is dat sowieso? Iets in de Oh, trant. sowieso. Kijk eens. Ik wil je Zuma zeggen, maar die kwam moet vinden. Ja, sowieso was het. Maar goed, dat was, het vorige einde was maar 1 punt meer, dus er is niks gebeurd. De volgende vraag is 2 punten waard. Dus als ze die wint, dan kan ze 2 punten verkrijgen. Dat was een foto. Hoe heet de zanger van Sowieso? Ja, ik dacht Martijn, maar ik weet het niet zeker. Oh, eens kijken of dat het goede antwoord is. Kok. Martijn Kok. Marijn Kok. Marijn, Martijn. Marijn tellen we goed. Tellen we goed. Ja, die eindletter. Nee, daarom. Als ze Lesbos zei, zou ik het probleem hebben. Martijn. Marijn. Hij is ook Martijn. Maar Kok met COCK en een Ja, nee, daarom. Maar Martijn tellen we allebei goed. Dus Prima. zo zien we. Geweldig geweest, Master best. Ja, nee, ja, nou ben ik eens coulant, is het nog niet zo. goed. Ik ben er nog eens We zijn niet dat we daar allemaal weer boze brieven kregen van hij is ook wel iets liever kunnen zien. Maar dat was vorige week het geval. Martje, oh nee, doe best helemaal niet. Nou, zuster, dan kies je dit. Hij wil met de punt al geven. Ja, nou, volgende derde vraag voor dich. Wie schreef het nummer Mien Durp? Dat was het liedje wat ze net huurden. Is er iemand geschreven, maar door wem? Ja, dat was bij op P&M Liedjesfestival, denk ik. Dat was een eikel. Zo, ja, dat is, ja, klopt. Ik geef toch een kleine tip. Je kent hem. Een vrij bekend persoon. En ik was het niet. Daar. Nee, dat weet ik. Oh, oké. Ja, de enige die ik opkom is Robert Jansen. Oh, even kijken of Robert Jans het goede antwoord Moet ik is. zeggen, of niet? Ja, wacht even. Oh. Eerste dat het fout antwoord was. Ja, kijk, oh, Nou dat moest is ik tegen dat. antwoord geven. Dat was Lex Uitink. Lex Uiting. Kent ze dat? 2017, hè? Ja. Kent ze hem nog, Lex? Ja. Ja, dat waren de 3 vragen voor dich, Raymond. Dan gaan we naar die fragmenten, Matje. Ik zou zeggen, kijk en luister goed. Yes. Dat was ook een verrassing. Van Hoengeveer zien we nou even afgestapt. In de zaal of gemekken, van loven zien we klaar. Het allerschonste viertje van de laatste 11 jaar. Dus zeg ik iedereen een goeie welkom in café, hey, welkom in café, hey, welkom in café de vaste loven. Oud collega, hè? Zag je hem niet? Oud Vorst. Oh, zag ik Vos, ook. oh, ja, Ik denk ja, Vorst. zo als collega. Je ziet elkaar niet als collega's. Ja, sorry, Ja. dat dacht ik al. Ja. Dat was best. We gaan eens kijken wat die eerste vraag bij dit fragment is. Welke groep zaag ze, hey, Matje? Dat waren de Oud-Prins uit Beringen. Oud Prinsen uit Beringen. Nou, eens kijken of dat Oud Prinsen Beringen. Nou, een makkelijke inkomen, laten we maar zeggen. De tweede vraag bij dit fragment. Met welk nummer wonnen de Oud Prinsen Beringen de PJP
EP-bokaal in 2018? In 2018. Mhm. Dat was een... dat was het hier al. Dat was Café de Vastelovend. Café de Vastelovend. Dat vullen we in, dat antwoord. Oh, weer goed. Het is toch niet te geluiden? Ja, ik vind dit ook heel knap. Het is gewoon een lopende encyclopedie, hè? Je weet alles. Ja, dat is netjes. Nou goed, gaan we eens kijken of ze de derde dan ook nog werd. Ja. Dan werd het wel verdacht, hè? Nou, welke rage werd het nummer na nominatie gemaakt? Dus nou welke rage werd het nummer na nominatie gemaakt? Was dat de Ice Bucket Challenge? Oh, eens kijken of dat het goede antwoord is. De Ice Bucket Challenge. Klopt. Hey. Is het niet filmen? Zal hij voorkennis hebben? Ja, ik denk het wel. Ja. Is het vandaag vrij gaat. Een halve dag, ja, dat klopt. En ze dit hele middag en lopen googelen. Dat, Ja goed, dit was ronde nummer 3. Dan gaan we eens even kijken wat de tussenstand op dit Nee, moment... dat hoeft niet. Nee, dat hoeft niet. Het is 12 tegen 7. Het 12 is dan voor de Durpercuus en 7 voor het. Maar het goede nieuws is dat er nog een ronde aankomt. Ronde nummer 4. En daar zien 10 vragen. Dus er kan eigenlijk nog van alles gebeuren. Ronde 4, je krijgt 10 vragen. We geven degene die het eerste rammelt met de tamboerijn. Die mag het antwoord geven. Voor elke vraag komt de categorie van de vraag in beeld. En dan heb je dit is een prins Remo en dit is een als 11 verkleide prinses op die tafel liggen. Dings te weten, dit is mijn categorie. Dan mogen ze de ene keer inzetten en dan krijgen ze dus dubbele punten. Dus denk even goed naar waar ze erin zet. En dan moet ze als eerste rammelen? Dus eerst komt de categorie, Ja. dan stel ik de vraag en weet ze het antwoord, dan rammelt ze. Dus ze moest En altijd hoeveel punten krijg je per vraag? eindpunt. Dus je kunt het eindelijk keer verdubbelen. Je kunt het eindelijk keer verdubbelen. Ja, ik weet niet of het zo zouden is, maar laten we het gewoon Hartstikke veel. positief aanvliegen. Oh, ja. Yes? Klaar ervoor? Ja, zeker. Fijn. Gewoon niet gewoon. Dan beginnen we bij kijken wat de eerste categorie is waar we een vraag over gaan stellen. En dat is het PNM Liedjesfestival. Ik zit nog niet eens aanstal te maken. Dus Wat- gaan we eens wat kijken mag wat er hoor je de heng aan de tamboerijn. En dan gaan we eens kijken wat de eerste vraag is die hij bijhuurt. Uit welk dorp komt de vereniging die oorspronkelijk ook meedeed aan het PNM Liedjesfestival? U kunt sneller lezen dan dat ik kan. Oh, sorry. Nee, dat maakt niks. Kom maar op zijn bril, hè? Ja, ik ben wel even aan het kijken. Ja, ik er maar met. Ik moet weer 10 tas, man. Maar dat ziet niet goed op beeld. Hè? Maar goed, even terug naar de vraag. Uit welk dorp komt de vereniging die oorspronkelijk ook meedeed aan het PNM Liedjesfestival? Neer. Misschien dat het goede antwoord is. Nee, dat is niet het goede antwoord. Maar die doen nog steeds met, hè? Ik zie er nou nimmer met. Nee, dat is een dorp inderdaad wat oorspronkelijk ook meedeed, maar nou dus niet meer. Geen flauw idee. Voor veel met een date. Geen idee. Niet mis. Dan gaan we eens kijken wat het goede antwoord is. Roggel. Weet je het nog? Nee. Nee, het heeft geen Weet indruk. nog iemand Nee, niks? het heeft weinig indruk gemaakt. Dus die Ik hebben... heb ze ook nu duur zingen, PNM. Nee, ik volgens mij gewoon niet, maar goed. Roggel. Ja. Nou weten we dat. Mensen schrijven even met Roggel. Gaan we nog een tweede categorie. Dus even kijken wat dat is. Kilometervreters. Hoeveel categorieën vragen kregen we? Dat bepaalt de Oké. computer. Daar heb ik niks over te zeggen. Of ik heb één knoepje, maar dat Ja. heeft geen nee. Maar kilometervreters. Dat gaat voor dich misschien op gaat veel op de wielrenfiets, zeg je maar. Of zal er een andere categorie zien? Nee, dat zal wel geen anders zien. Maar wil ze hem inzetten of denk ze... Nee, ik wacht. Nee, doe wacht even. Dan gaan we eens even kijken welke vraag hij bijhuurt. Welk trio uit Grashoek won het PNM Liedjesfestival in 2011 met de Vastelovers Kilometervreter? Ja, ik kan niet de namen nemen, maar de naam van Ken de ze groep. niet zo goed tekenen. Geen mocht hij er een gokwagen. Niks meer, niks minder. Niks meer, niks minder. Is dat het goede antwoord? Kijk eens. Dennis Job en Anke. Dennis, Job en Anke. Ja, Job wist ik, maar de rest was ik even... Ja, Dennis en Anke dus. Dat waren die andere twee. Ja, en Job schreef nou natuurlijk de liedjes voor de oud-prinsen van Grashoek. Hè, wat er niet onverdienstelijk is. Nee, nee. De volgende categorie, dat is cabaret. Cabaret. Niet? Dan gaan we gewoon kijken naar de vraag. Welke groep zie je hier?
over open deuren gesproken, Ja, maar weet je kom er wel. maar in. De Bretelboy. De Bretel Boys. Je zegt toch een bril, kijk uit eigenlijk in de leven. Staat er al op, hè? Ja, goed. Maar de matje moest dat zus op het eerste gezicht als deurper zien. Ja. Dat kreeg ze door. met, Ja, één vlucht zou er al in de kop dingen stiekem, maar dan... Hij is toen meteen geweten. Oké, dan gaan we naar de volgende categorie. Eens even kijken wat dat is. Categorie Bretel Boys. Zal ik hem dan maar inzetten? Ik zou dich net Ja, gestaan, denk ik. Dat ze prima, dit dan nou zet ik even dat in. ook Dus in. nu zet ze de joker in. Dan gaan we kijken welke vraag er bij de Bretel Boys huurt. Wat is het bekendste nummer van de Bretel Boys over helden? Shoe en hel je deur op. Nou, eens kijken of dat het goede antwoord is. Ja, sorry, maar dit is de computer die dit duidt. Shoe en hel je deur op. Dat is een gratis punt bijna. Ja, Kun je me misschien... hij is het antwoord anders durven zeggen. Jawel, daar heb Ah, nee, ja, zo is het. Gewoon op een slot van rekening. Daar, Net in, hè. we wonen er net niet. Daar hebben ze een cirkel in meegezet. Gewoon naar de volgende categorie. Buut. Af. Nee, buut. Ja. Nee, ik zeg het al. Nee. Oh, eens kijken welke vraag heb jij hier. Hoe heet het buutengala van de Kieveloed? Schele Wazel? Ja. Zoiets? Oh, zo maar eens goed zien. Er zit nog iets achter. Schele Wazel Gala. Maar dat Schele Wazel tellen we goed. Toch? Moet ik wel aan. Ja, ik moet zeggen. Toch iets daarachter, dus... Nee, dat ging er niet in, maar ik vind Schele Wazel, dat dekt de lading. Oké, volgende categorie. Opnamestudio. Nee, we laten hem nog even liggen. Nee, het is gewoon opnamestudio. In de studio van welk duo uit Weert worden veel nummers uit Pela Maas van muziek voorzien? Eigenlijk waren we tegelijk en zit helemaal in de naam en dan echt hangeren. Ja, een duo Nee, doe eens de difference. quizmaster. Ronald en Karin. Nee, maar welk... Ja, Ronald en Karin. Ja, dat was Difference, dacht ik. Maar Ja, die dat heette... is het studio. Nee, die heette Ronald en Karin. Dat klopt. Ja, ja. Sorry, Matje was echt eerder weer. Ja, Ik keek naar dicht, maar ik huurde door de rammel, dus sorry. Volgende categorie, vind ik het wel spannend. Ik merk ook dat er, ik weet Ja, niet klamme handje. of er nog politie dadelijk aan voeten de deur staat, maar of dat allemaal Dus goed is het al de gaat. klok alleen gewoon. Ja, daarom. Nee, dat is al lang geleden. De volgende categorie is LVK. Nee, Het gaat over de LVK in Kapel. ja, de kans is goed. Maar dat wij Daar hebben we een vraag over gehad. Ja, daarom. LVK, eens kijken welke vraag dat erbij werd. Wie won het LVK in Kessel? Matje? Spik en span. Nou, eens kijken of dat het goede antwoord is. Spik en span. Ja, ding is wat. Wat liedje was er alweer? Weet je het nog? Wonnen ze voor de tweede keer toch? De Ja, derde ja. keer was dat. De derde was... Niet vriendje, de allerlaatste rondje. Dat was de laatste. Dat was de laatste. Hoe het de andere alweer? Kampioenen van de nacht? Ja, Dat kost wel. Ja, kost wel eens zien, hè? Maar goed, dat is niet. Doe met zich alle antwoorden. Maar het staat niet alles bij uitgelach wat er nog wel precies was. En ik moet ook alle vragen nog aan het horen, hè? Ja. Dus ik heb er. Volgende categorie. Hoendervel. Nee, nog niet, hè? Doe wacht echt die Ja, maar moment. Kapel zit erbij. Ja. Categorie hoendervel en de vraag die erbij, wat betekent de naam hoendervel? Nou was ze echt duidelijk eerder. ja. Bij- Daar is het gewoon kiepenvel van, of niet? Ja, hoendervel, dat zou wel kippenvel zien. Dat is kippenvel, dat is inderdaad het goede antwoord. Oké, dat was vraag 8, dus we hebben er nog 2, hè. Dus denk even goed over die categorieën. De volgende categorie is namelijk kleuren. Ja, dat is redelijk breed. Ja, je bewaart hem tot de Het is les. jammer dat er niet bak is tijd. Ja, dan eigen maar lang. Dan is hem. Kleuren, welke vraag huurt daarbij? Wat zijn de kleuren van het zevende kevers uit Kessel? Hoe het zwart? Goed zwart. Gaan we kijken of helemaal het goede antwoord. Goed Ja. en zwart. Liever eerst een beetje Ja. zet in de hoek. Wist je dat de kevers uit Kessel een blauwe baan in de vlag hebben? Een blauwe baan. Een blauwe Ja, baan. daarom was ik een beetje... Nee, maar wat symboliseert die blauwe baan? De Maas. Ja, en een klein zwart puntje in de vlag. Wist je dat? En wat symboliseert dat dan? Het VR. Ja,
Nee, toch? Heb je toch wel wat geleerd. Het werd me, een paar afleveringen terug werd me dat ook geleerd. Dus wil ik het gerne nog even metgeven. Ja, weer het geleerd. Hè. Ja. Dit is voor een encyclopedie. We gaan naar de laatste vraag van deze quiz überhaupt. Ja, ik zal hem nou maar in zetten. Activiteit, dat is wel een categorie die bij dich past, Rimo. Activiteit, du bent actief nog. Sorry. Waarom moest je dat doen? Nee, gewoon nog. Wij naar de Volkswagen bij Oortesse Waas. Weet ze het nog? Jongs is al. Wie jong. En toen zei ik nog, du bent nog vrij actief voor die leeftijd. Dank je. Vind je ook. Misschien knippen we dit eruit, denk ik niet. Dat ik de schier. Dus de vraag voor 2 punten voor dich, in die geval. Welke vraag huurt er bij het thema activiteit? Hoe heet de activiteit van CV Den Hap op vastelovende zondagochtend? Weet ze dat? Zondagochtend. Doe ik meestal fietsen, maar... Die doen gaat anders. Ja, Als maar de wat zullen halve die doen? zondagochtend rustig fietsen. Ja, soms wel. Naar de bus. Nee, ik zou het echt niet weten. Nee? Nee, geen flauw idee. Ja, jammer dat hij die 2 punten kunnen zien. Maar Matje, wat stikt het? De zondagmorgen. Zondagmorgen. Gewoon eens kijken of dat het goede antwoord is. Ook niet, helaas. Het goede antwoord is namelijk dit waren de boom. En dan doen die allemaal sketches en actuele dingen uit Bree halen in de vuur. Een soort dit was het nieuwsachtig flauwekul gebeuren. Wel heel tof. Weet wat ze doen inderdaad. Maar kwamen Ja, dat was het. Dat was de laatste vraag van deze ronde. Gaan we eens kijken rustig aan wat dat met de eindstand heeft gedaan. En we hebben er... die moet toch nog 11 punten binnengehengeld. Maar dat zien we er zat in. Ja, daar is het heel goed met gedaan. Maar met 17 punten de absolute winnaar van vandaag, Matje van de Durpercuus. Appetee. Matje, dus stijgt er volgens mij ook heel goed op om door te gaan naar de halve finale. Dus dat hoor ik nog even in de gaten wat er met de andere uitzendingen nog gebeurt. Heren, ik wil u alvast allebei hartelijk danken voor deze gezellige avond. Fijn dat het ook zo rustig verlopen is. Dat we niet... 1,5 meter, we kennen niks tegen. dat is het voordeel, hè. Nee, doe ook bedankt, Sjaad. En Matje, proficiat. Ja, merci. Ja, bedankt, Sjaad. Ja. En, En Geer weer bedankt voor het kijken, lieve kijkers. En we zien nog Geer de volgende aflevering van de grote Vastelovens vorstenquiz. En dan hebben we weer 2 vorsten staan die waarschijnlijk iets minder krullen hebben dan deze.